De laatste puntjes worden vanmorgen nog op de i zet in het Natuurmuseum. De attractie is gebouwd in de kelder. Het bijzondere is dat je eigenlijk door een diorama rijdt, waar je vroeger in musea zag diorama's waar je voor stond. En dan keek je naar een mooi landschap en nu rijden we er eigenlijk dwars doorheen. En dat maakt het heel bijzonder. We zijn nu aangekomen in een sluis. De rit onder water vervangt de Jedderen onderwatervoorstelling. Dit is heel anders. We hadden natuurlijk altijd al Friesland onder water. En je ging de trap af en dan liep je de kelder in en dan liep je zelf door die onderwaterwereld van Friesland heen. Maar doordat we zijn gaan samenwerken in het collectiecentrum Friesland, wat op de Zwetten staat, waar we met 4 musea onze collecties hebben ondergebracht, kwam het depot vrij hier en hadden we dus de ruimte om iets anders te gaan doen. Kun je 2 dingen doen. Of je gooit er zand in, of je gaat er iets anders mee doen. Wij hebben gekozen om die onderwaterwereld 7 keer groter te maken. De rit is van morgen open voor het publiek.